Vandaag de inderdaad, de kort is geschakt. Ja, ik weet niet wat er nu kraakt hoor. Kijk eens. Ja, ik moest ook weer eens vastdraaien. Vastdraaien? Ja, dus we gaan ja, los. Ja, wat ja, de staat is eigenlijk. Oh, deze laat los. Vastdraaien. Oh, dat is wel in de sleutel toch? Deze kraai staat ervoor. Dat vandaag de kosten nu ook moet dragen. De bedragen van. Ja, de waanzinnige kwijt van Stadsgang Galerie. Omdat hij namelijk ook een psychische schade heeft. Ja. Wat wel vreemd is. Dat hij persoonlijkheid heeft. Daar is hij uitgekomen. En het slechtste is dat hij niet jou verder. Zijn broer is dan? Hele document. Het feit dat belanghebbende gerealiseerd is, wil niet zeggen dat na onze les dan de schade. Ja, schrijf. En dat deze wereld bestaat, wil niet zeggen dat het geld dan ook niet bestaat en betaald moet worden. Gingen we weer? We waren we ook alweer, ja, we werden onderbroken toen we pauze gingen maken. Toen ging jij net iets zeggen of zo. Ja. Toen zei ik nog van, we gaan straks gewoon door. Het was niet belangrijk. Volgens mij ging het erom dat ik wou zeggen dat ik het eigenlijk deprimerend vind wat het zelfonderzoek aan ontdekkingen oplevert. Ja, zeker. Omdat ik dan onderzoek of dat deprimerende eigenlijk iets is uit mijn levensloop, dus uit de persoonlijkheid. Vermoedelijk wel. Maar wat dat dan precies is, want het is helemaal niet een plezierig iets om te ontdekken. Dat er nooit iets anders gaat komen dan wat er nu al is. Nee. Omdat. Ja, plezierig is ook weer zo'n. Een verwachtingspatroon, hè? Ja. Dat het plezierig zal zijn. Ja, maar voor het zelfonderzoek, dat is wordt natuurlijk gedreven door een soort verwachting. Anders zou het namelijk niet gebeuren. Nou. Want dan zou het natuurlijk ook te werk gebeuren hiervoor, dan zou je anders gaan onderzoeken. Ja, snap ik wel. En ik denk ook wel dat heel vaak een rol speelt, die verwachting. En ik denk ook dat dat misschien precies juist de reden is waarom zo weinig mensen op een gegeven moment zich realiseren wat ze in essentie zijn. Dat je namelijk vanuit een verwachting onderzoekt, de verwachting dat het je wat zal opleveren of dat je er beter van zal worden. Dan is de teleurstelling eigenlijk onvermijdelijk natuurlijk. Ja. Dus vanuit die hoek zelfonderzoek benaderen levert inderdaad alleen maar teleurstelling op en meer niet. Maar aan de andere kant is dat natuurlijk niet de enige drijfveer, want we hadden natuurlijk andere dingen in mijn leven kunnen doen. Maar het is wel volgens mij een veel voorkomende, laat ik niet zeggen een belangrijke, maar een veel voorkomende drijfveer. Ja, dus een soort doekje voor het bloed of zo. Ik heb het idee dat het een soort ultieme. Ja, de ultieme prijs is, zeg maar. Gewone mensen die willen een mooi huis en een mooie vrouw of zo. En op een gegeven moment heb je dat gehad. En dan wil je op een gegeven moment verlicht raken. Dat is dan de ultieme prijs. Dus eigenlijk zeg maar, als het op andere niveaus niet lukt, dan maar op spiritueel niveau. Ja. En terwijl dat bij Maslow eigenlijk de top van de piramide is, hè? Geen nagaan. Maar dat is vanuit die hoek gezien, vanuit die invalshoek bekeken, ontdek je volgens mij nooit wie of wat je bent. In de sfeer van iets verkrijgen of er beter op worden. Weet je wel? Als je. Kijk, zelfonderzoek kan ook ontstaan op een gegeven moment vanuit gewoon een integere belangstelling en niet vanuit de wens om er beter van te worden of om er iets mee te krijgen, maar meer om gewoon te ontdekken hoe de dingen nou eigenlijk werken en in elkaar zitten en zo. Het is gewoon een interesse in hoe systemen, mechanismes enzovoorts in bewustzijn, hoe dat werkt.
Dus dan ben je niet meer, dat is niet resultaatgericht, hè, snap je? Dat is onderzoeksgericht. En dat, die omslag kan er wel zijn, want anders dan zat ik geen satsang te geven natuurlijk. Dus wat je op een gegeven moment doet is ontdekken inderdaad dat er niks te behalen valt en te verkrijgen, maar dat je nog steeds niet geen helderheid hebt gekregen over hoe mechanismes in bewustzijn in elkaar steken en hoe dat werkt. Dan zou je de vraag, waarom zou ik het eigenlijk moeten krijgen? Want de ontdekking op zich zou feitelijk voldoende moeten zijn. Ja. Dan zou je moeten weten hoe het allemaal in elkaar steekt. Dat, je kan rustig je hele leven je daar niet mee bezighouden. Zo. Maar dat is op een gegeven moment niet je situatie. Als ik voor mezelf spreek, dan was mijn situatie nou eenmaal dat ik, ik ervaarde eigenlijk in mijn leven een aantal dingen waarvan ik dacht van hoe zou dat nou kunnen? Dat ik elke keer lijkt te botsen met bepaalde verschijnselen of dat er... Dat alles zeg maar aanvoelt als een hele grote ingewikkelde knoop, weet je wel. Dan kan je denken van, die knoop die is er en ja, ik zal gaan kijken hoe ik kan leren leven met dat verhaal. Of je kan gaan uitzoeken hoe die knoop er is gekomen. Dat is een beetje hetzelfde wat we net over dat cynisme zeiden van... Je kan zeggen, goed, nou dat is dan zo, dan zal ik het mee moeten doen en dan ga ik wel kijken hoe ik dat oplost. Of je kan onderzoeken, en bij mij was gewoon die drang om te onderzoeken waar het vandaan kwam heel sterk. Maar dat kwam inderdaad na dat hele projectieverhaal van, als ik verlicht ben is alles mooi en leuk en aardig en ben ik voortdurend gelukkig of zo. Je wordt er niet gelukkiger van of iets in die geest. Nee, ik ga toch wel eerst zoeken naar de gewone oplossing, zeg maar, de huistuin, keuken, ja. Dingetjes. En, tuurlijk. Ja, en dan daar kom je achter dat het allemaal niet zoveel oplevert. Nee, maar het gaat bij onderzoeken erom dat je op een gegeven moment ook, Alexander zei altijd, je moet ook wel een beetje voor reden vatbaar zijn. Hè? Dus dat wil zeggen, als je op een gegeven moment ontdekt hebt dat iets niet werkt, nou laat het dan ook zo snel mogelijk vallen en kijk verder. En dat is een beetje wat we in de eerste helft ook, hè, veel mensen pakken dan toch weer een andere ui. Ja, in de hoop dat het alsnog op te lossen. Ja. Oh. En de andere ui, hè, dat wil dan zeggen van de hak op de tak springen of weer eens een andere invalshoek proberen of enzovoort. Dus eigenlijk niet doorgaan tot je echt iets essentieels te pakken hebt. Mm. Maar eigenlijk je bezighouden met de verpakking. Met de omstandigheden. Mm-hmm. Dus tegen de tijd dat er echt eens een keer dingen op losse schroeven komen te staan, haken de meeste mensen af en gaan zich met een andere invalshoek bezighouden of pakken een ander onderzoeksitem. Mm. En op een gegeven moment kan je niet anders meer dan ook zo'n mechanisme herkennen. En zien van maar elke keer dat er echt iets dreigt te gaan gebeuren of dat er echt een soort werkelijk onderzoek dreigt plaats te gaan vinden, dan ben ik niet thuis en dan ga ik dan weer eens een ander boek lezen of een... Maar het gaat dus eigenlijk alleen om het onderzoek, want iets concreets krijg je er niet voor terug. Nee. Het is alleen maar dat je zegt van nou... Het gaat om de klik die er op een gegeven moment kan zijn met van dit is niet oppervlakkig en dit is niet iets wat ik al 1000 keer eerder gezien heb en zo. Ja. Dus dan, dit is nieuw, hier kan ik geen regeltjes voor verzinnen, hier kan ik me niet uitpraten, hier kan ik me niet omheen lullen. Of je zoekt het zelf op met onderzoek. Of je krijgt er sowieso in je leven vaak genoeg mee te maken. Als jouw vader of jouw moeder overlijdt, dan kan je geen mooi verhaal of een lelijk verhaal, dat is gewoon, daar kan je niet omheen. Dat is zo indringend. Nou, dat soort dingen kun je met zelfonderzoek ook krijgen op een gegeven moment.
Het is niet niks als jij 30 jaar lang hebt.